Vanaf een middenscheiding deel ik hem af. Aan de voorkant laat ik 2 stroken los. De rest gaat in een staart. De staart draai ik rond. En ik draai hem ook over het elastiekje heen. Ik zet hem vast met schuifspeldjes. Ik pak de helft van de voorste strook en maak daarin een 3-strenge vlecht. Van onder naar boven trek ik hem aan 2 kanten voorzichtig los. Ik leg de vlecht over de knot en zet hem vast met een schuifspeldje. Datzelfde herhaal je met de overige plukken. Als laatste zet ik de vlechten vast met steekspeldjes. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!